zijn dus nu in Beverwijk in het Kennemer Theater en we zijn aangekomen in zeg maar de laatste fase van het repetitieproces, de montageperiode. En onze regisseur Paul die zorgt er dan voor dat decor, licht, geluid, dat soort dingen allemaal bij elkaar komt. Ja, dat is echt te gek. Dat is altijd de meest spannende, maar ook de leukste fase van het repetitieproces. Dans met de maan, sla je armen om de sterren, ga je dromen achterna. Op de maat van de seizoenen, heb het leven lief. Als de stormwind gromt en als de lente komt en verberg je niet. Als de regen valt en als de donder knalt, zing het hoogste lied. Vlieg in vogelvlucht door de blauwe lucht, heb het leven lief en wees niet bang.